De Sangha wordt uitgenodigd om terug te keren tot haar ademhaling, zodat onze gezamenlijke energie van volle aandacht ons samenbrengt als één organisme en ons laat stromen als één rivier zonder afscheidingen. Laat de hele Sangha ademen als één lichaam, zingen als één lichaam, luisteren als één lichaam, de grenzen van een denkbeeldig zelf doorbreken en ons bevrijden van het meerwaardigheidscomplex, het minderwaardigheidscomplex en het gelijkwaardigheidscomplex. Go
So, dear children, Lieve first of kinderen, all, I would like to ask you about your homework yesterday. ik wil jullie eerst nog eens vragen over jullie huiswerk gisteren. Yeah. So, if you were able to keep your chocolate till after lunch, Is het jullie please gelukt om put je up your chocolade, hand. de chocolade te bewaren tot na de lunch? Kan je vinger opsteken als het gelukt is? So that was a very successful practice. Dus dat hebben jullie heel goed gedaan. Today, I want to ask you another question. Vandaag wil ik jullie iets anders vragen. Sometimes we human beings are not very patient. Soms zijn wij mensen niet zo heel erg geduldig. Do you know what the most patient thing is? Can you say what is the most patient thing? Weten jullie wat het meest geduldige ding is? Wat is het meest geduldige ding? Stil in de rij wachten. Stand in the line, in the queue, silently. Yeah. But what I want to say is who is the most patient being? En wie is het meest geduldige wezen dat er bestaat? Yeah. Yeah. So as far as my experience is concerned, the most patient thing, the most patient being is our Mother Earth. En voor zover ik dat heb meegemaakt, is het Moeder Aarde, is het meest geduldige wezen dat er bestaat. And now we are all sitting on our Mother Earth. En nu zitten we allemaal op onze Moeder Aarde. Who is moving through space. En Moeder Aarde die beweegt door de ruimte heen. And if you go up in a spaceship and you look down at Mother Earth. En als je in een raket zit en je kijkt naar beneden, naar Moeder Aarde. You will see that it is a very beautiful blue-green jewel. En dan zul je zien dat het een heel mooi blauw en groen juweel is. The reason why we say Mother Earth is so patient. De reden waarom we zeggen dat Moeder Aarde zo geduldig is because although a meteorite came along and went straight into her. Het is omdat er op een keer was er een meteoriet, een steen uit de ruimte aangekomen en die sloeg midden in Moeder Aarde. And killed nearly everything on the earth. En daardoor ging bijna alles op de aarde dood. Mother Earth still survived. Maar Moeder Aarde overleefde. I think that was 70 million years ago. En ik denk dat dat 17 miljoen jaar geleden is. Today I have brought with me many little pebbles. En vandaag heb ik allemaal kleine steentjes meegenomen. You know, these pebbles have been around for a very long time. Weten jullie dat die steentjes er al heel lang zijn? In the beginning, Mother Earth was a ball of fire, a little bit like the sun. In het begin was Moeder Aarde een vuurbol, net een beetje als de zon. But then she started to cool down. Maar toen begon ze af te koelen. And when she cooled down, these rocks, these pebbles began to appear. En toen ze afkoelde, toen begonnen deze rotsen, deze steentjes te verschijnen. And another thing happened when she began to cool down. It started to rain. En er gebeurde nog iets toen ze begon af te koelen. Het begon te regenen. And it rained for thousands and thousands of years.
En het regende duizenden jaren lang. Until all the ocean were filled up. Tot alle oceanen vol waren. So the stone and the water have been there for a very, very long time. Dus, Billions of years. dus de stenen en het water die zijn er voor al heel erg lange tijd. Biljoenen jaren. And you know that what are we? We are human beings. En wat zijn wij? Wij zijn mensen. And we are called Homo sapiens. En ze noemen ons ook wel Homo sapiens. You know how long Homo sapiens has been on the earth? En weten jullie hoe lang Homo sapiens al op de aarde is? Yeah. 2 miljoen jaar. No, 100. Sorry. 2 million years. Yeah, 100,000 years. A very, very short time. 100.000 jaar. Heel erg kort. The stone is much older than the human being. De steen is veel ouder dan de mensen. The trees are much older than the human being. En de bomen zijn veel ouder dan de mensen. And the flowers are much older than the human being. En de bloemen zijn ook veel ouder dan de mensen. And 2 million years ago, you know what happened? En weet je wat er 2 miljoen jaar geleden gebeurde? The little bacteria were eating up all the hydrogen in the water. De kleine bacteriën die aten alle waterstof op in het water. And that meant that there was oxygen, oxygen. En daardoor kwam er zuurstof vrij. But the bacteria did not know how to breathe. Maar die bacteriën die konden niet ademen. So the oxygen was very bad for them. En die zuurstof was helemaal niet goed voor hun. And then they had to find a way to breathe. En toen moesten ze een manier vinden om te kunnen ademen. And when you look up at the sky and you see the blue sky, the color blue comes from the oxygen that we are breathing every day. En als je naar de lucht kijkt en je ziet de blauwe lucht, dan komt het blauw van het zuurstof dat we elke dag ademen. And after there was oxygen, we could have flowers. And then we could have animals and we could have human beings. En toen er een keer zuurstof was, toen konden de bloemen komen. En daarna de dieren en uiteindelijk de mensen. And we have to say thank you to the bacteria who learned how to breathe. Because that make it possible for us to breathe. En we moeten die bacteriën bedanken, die hebben geleerd hoe je kunt ademen. Want daardoor kunnen wij nu ook ademen. So I would like each child to have a little stone to hold. It's something very old. I want you to feel it. En ik wil dat elk kind nu een steentje krijgt om vast te houden. Want het is iets wat heel oud is en ik wil dat jullie dat voelen. Iedereen kan een steentje pakken. Here, on this side also. Op deze. Here, can you hand to your friend then? Ja, dank je wel. It doesn't matter if it is big or small. Het maakt niet uit of die klein is of groot. Okay. So now I want us to take our right hand and put a stone in our left hand. En nou gaan we met onze rechterhand een steen leggen op onze linkerhand.
And I want us to put a thumb on top of the stone and hold it. En de duim die leggen we boven op de steen om hem vast te Can you houden. hold it like that? Kan je hem zo vasthouden? With your thumb. De duim die op die steen vasthoudt. Dus dan moet je een beetje naar de kant van je duim schuiven. And now I want you to put your right hand in your lap. En nou leg je je rechterhand in je linkerhand. Dus je legt je rechterhand in je linkerhand. You put your right hand like this in your lap. Dus and kijk maar hoe ze het doet. Your left hand on top. Dus je rechterhand leg je op je schoot en je linkerhand leg je daar And bovenop. sit up straight and close your eyes. En dan ga je rechtop zitten en dan sluit je je ogen. And smile. En je glimlacht. Can you feel the stone in your hand? Kan je de steen in je hand voelen? Can you feel the stone? Kan je de steen voelen? It helps you to keep your concentration. It helps you to keep holding the stone like this helps you to be concentrated. Dat helpt je om je te concentreren. Als je de steen zo vasthoudt, dan kan je je beter concentreren. So it is good if you always keep a stone. Thank you. You keep a stone in your pocket. Dus het is goed om altijd een steentje in je zak te hebben. And then if you don't feel too well, en als je je dan niet zo goed voelt, you put your hand in your pocket and you hold the stone. Dan doe je je hand in je zak en je houdt de steen vast. And it will help you to feel more stable. En dat zal je helpen om je steviger te voelen. One time, a man wanted to make a film about the Buddha. Op een keer was er een man en die wilde een film maken over de Boeddha. And he asked Thai if he could use the book of Thai, which tells the story of the Buddha, to make the film. En toen vroeg die Thai of die Thais boek kon gebruiken waarin het verhaal van de Boeddha staat om die film te maken. And Thai said, only if the actors who are playing the Buddha comes and lives in Plum Village for 6 months. En Thai zei, alleen als die acteur die de Boeddha moet spelen voor 6 maanden naar Plum Village komt. And the film director said, that is not possible. En toen zei de filmdirecteur, die zei, dat kan niet. We actors are very busy, we have to make money. De acteurs hebben het heel druk en ze moeten geld verdienen. Thai said, if you want to be the Buddha in the film, you also have to be the Buddha in your daily life. En toen zei Thai, als je de Boeddha wil zijn in de film, dan moet je in je eigen leven ook de Boeddha zijn. So acting, it changes you and you have to change in order to act. Dus als je acteert, dan verandert er iets in jou en jij moet ook veranderen om te kunnen acteren. This pebble is my first pebble and it is called the flower pebble. Dit steentje is mijn eerste steentje en het heet bloemensteentje. And when I hold this pebble in my hand, I say to myself, breathing in, I am a flower. En als ik dat steentje in mijn hand houd, dan zeg ik tegen mezelf, ik adem in en ik ben een bloem. I'm not acting, I really am a flower. Ik doe niet alsof, ik ben echt een bloem. 125 million years ago, the first flower bloomed on the earth. 125 miljoen jaar geleden bloeide de eerste bloem op aarde. So the flower is my ancestor, and I can be a flower. Dus die bloem is een van mijn voorouders. Dus ik kan een bloem zijn. So I don't know if someone would like to, one girl and one boy would like to sit on the podium and close their eyes and be a flower. So we can all look at that flower. En nou zoekt ze een meisje en een jongetje die op het podium willen gaan zitten en een bloem zijn.
Zodat we allemaal naar die bloem kunnen kijken. Do we have a volunteer? Wie wil op het podium komen zitten en een bloem zijn? And be a flower. Would Steek you je like to vinger be a maar op. flower? The bell will help you. They will En invite you there. de bel You zal just je sit up helpen. here and be a flower. Ga Now maar we need zitten one en girl wees to een sit bloem. up here and be a flower. En welk meisje wil gaan zitten en een bloem zijn? Could you be a flower? Kan jij een bloem zijn? Yes, please. Can you sit here beautifully? Je mag Okay. komen zitten en dan mag je een bloem So zijn. we are all going to hold our flower pebble En nou in gaan our we allemaal left hand. onze bloemkiezelsteentje in onze We're linkerhand going to houden. listen to the sound of the bell. En we gaan luisteren naar het geluid van de bel. Close our eyes En dan- and be a flower. En dan doen we onze ogen dicht en dan zijn we een bloem. And our mother and father will look at us being a flower. En And they will feel happy. dan zullen onze vader en moeder naar ons kijken als we een bloem zijn. En dan zullen ze heel blij zijn. Two wonderful flowers, thank Twee you. prachtige bloemen, dankjewel. And now we need to invite a girl and a boy to come up and represent the second pebble. Does nu- anybody know what the second pebble is? En nu willen we een jongen en meisje uitnodigen om op het podium te gaan zitten en de tweede kiezelsteen voor te stellen. En wie weet wat de tweede kiezelsteen is? Yeah. Yeah, a mountain. I'm there. Een berg. Yeah. Een berg. Yeah. So I think you would make a good mountain. Ik denk dat jij een goede berg zal zijn. So a mountain is very solid. Een You berg need is a heel girl also stevig. to be a mountain. I think you would be a En good een mountain. meisje kan ook een berg zijn. Ik denk jij. Yeah. And a mountain is very old. The first mountains 3 billion years ago. En bergen zijn heel oud. En de eerste berg was er al 3 biljoen jaar geleden. So our very ancient ancestors are mountains. Dus alleroudste voorouders, dat zijn bergen. And they are in us still. En die zijn nog steeds in ons aanwezig. So please hold your pebble Dus houd je steentje vast. and be a wonderful mountain for your mother and father. En wees een prachtige berg voor je vader en moeder. Breathing in, I am a mountain. Ik adem in en ik ben een berg. Breathing out, I am solid. Ik adem uit en ik ben stevig. And all the children practice together at the Alle same time. kinderen oefenen dat samen tegelijkertijd. Be a mountain.
very good mountain. You can stay there if you like, or you can come down again. Hele mooie bergen en je kan blijven zitten of je kan weer naar beneden komen. And the third pebble is, does anyone remember? En de derde, weet iemand wat de derde kiezelsteen was? Yes. Water. So you will make very good still water. Dus jij zal heel goed stil water zijn. So the water is sometimes very, very still. Soms is het water heel stil. And this means that your mind can also be very, very quiet and still. En dat betekent dat jouw geest ook heel rustig en stil kan zijn. Very, very peaceful. Heel vredig. And you look at the water and everything is reflected in it. En als je naar het water kijkt, dan wordt alles daarin weerspiegeld. And we need a little boy to be very, very peaceful, still water. En we hebben een klein jongetje nodig om heel vredig, stil water te zijn. Dan mag je daar gaan zitten. So when you hear the sound of the bell, it means you really become peaceful water. En als we de klank van de bel horen, dan worden we echt vredig water. I can feel behind me there is a very good practice. Huh? Heel goede oefening. So now we ask you, what is the fourth pebble? En nou vragen we, wat is het vierde steentje? No, you already answered. Another person. What is Iemand the fourth anders. pebble? Wat is het vierde steentje? Wie weet dat? Can anybody remember? Yeah, you remember? You? Huh? Yeah. Ruimte, space. Ruimte, space. So when we practice this pebble, we don't just see the space outside of us, but we have to feel inside of us. There's a lot of space. En als we met dit steentje oefenen, dan zien we niet alleen de ruimte buiten ons, maar ook de ruimte in ons. In ons is heel veel ruimte. So between our heart and our lungs there is space. En tussen ons hart en onze longen is ruimte. And inside our heart and inside our lungs there is space. En in ons hart en in onze longen is er ruimte. So now we need a young man and a young woman. Nu hebben we een want klein to be jongetje space? en een klein meisje sit nodig. here. Wil jij de ruimte zijn? You Ga want maar your mom zitten. to sit with you and be space with you. Wil je dat mama meekomt No, en ook already. ruimte is met jou? And one girl to be space. Can you En sit nog een with meisje your om father? ruimte te zijn. Can mother take care of the children? Yeah. And we need one girl to be space. En een meisje om ruimte te zijn. Who hasn't been up on the stage yet? You can be ruimte, huh? Space. You have a lot of space. Ja, jij Sit kan ruimte zijn. Je hebt heel veel Sit ruimte. beautifully with your legs crossed. Your mum can help you. You can sit with him. En mama kan met een jongetje zitten. Yeah. So we're going to feel our pebble to help us concentrate. En dan gaan we onze steen voelen om ons And te we're going to concentreren. feel the space inside of us. En dan gaan we de Lot of ruimte space. in ons voelen. In our mind, in our body. In ons lichaam en in onze geest.
Did you feel the space? Heb je ruimte gevoeld? Ja? So thank you very much, children. When you hear the sound of the small Dankjewel, bell, kinderen. please stand up, face your mother, father, grandparents, and bow to them. Dus bij het geluid van het kleine belletje sta dan op en kijk naar je ouders en het publiek en buig naar ze. Sta maar op. Buigen. Dear Sangha, today is the 17th of August in the year 2017, and we are in the European Institute of Applied Buddhism on the 4th day of our retreat. And we are now going to practice looking deeply, so please sit up straight. Lieve mensen, het is vandaag 17 augustus 2017 en we zijn het Europees Instituut voor Toegepast Boeddhisme in Duitsland. En het is de 4e dag van de retraite vandaag. En vandaag gaan we oefenen met het diep kijken. Dus ga alsjeblieft rechtop zitten. And please enjoy the sound of the bell with your breathing. En geniet van de klank van de bel bij je ademhaling. This body is not 30, 50, 70, 80 years old. Dit lichaam is niet 30, 40, 50, 70, 80 jaar oud. It is not even 100,000 years old. Het is zelfs niet 100.000 jaar oud. It has been there for millions of years. Het is er al miljoenen jaren. As long as the earth has been there. Zolang als de aarde er is. And even before. En zelfs daarvoor al. It has no beginning. Het heeft geen begin. It has no end. Het heeft geen eind.
I cannot take this body lightly. Ik kan dit lichaam niet licht opnemen. It contains all my ancestors, Het bevat al mijn voorouders. whether they are human, Of ze nou mensen waren, animal, plant or mineral. dieren, planten of mineralen. I cannot take it lightly. Ik kan dat niet licht opnemen. This body also contains all future generations. En dit lichaam omvat ook alle toekomstige generaties. I want to take good care of it, Ik wil er goed voor zorgen. so that it can go forward into the future beautifully. Zodat het mooi de toekomst in kan gaan. This body is a flower in the garden of our planet Earth. Dit lichaam is een bloem in de tuin van onze planeet Aarde. It contains the truth of no birth and no death. Het bevat de waarheid van geen geboorte en geen dood. Dear Sangha, Thai has said that to come on a retreat is to have a treat. Hij zei dat om naar een retraite te komen, dat is jezelf trakteren.
with the energy of the Sangha, the practice becomes effortless. En met de energie van de Sangha gaat het de beoefening zonder moeite. Or we should say, maybe not completely effortless, but much less effortful than usual. Dus eigenlijk moeten we zeggen, niet geheel zonder moeite, maar met veel minder moeite dan gewoonlijk. Thai has said that the practice is not hard work. Thai heeft gezegd dat de beoefening niet hard werken is. It's not hard labor. Geen harde arbeid. And the practice is for our enjoyment. En de beoefening is er om van te genieten. Practice is not to turn ourselves into a battlefield. En beoefening betekent niet dat we onszelf in een strijdveld veranderen. With the mindful fighting against the unmindful. En waarbij het aandachtige strijdt tegen het niet-aandachtige. Or the good fighting against the bad. Of het goede tegen het slechte vecht. So our breath is not to suppress our feelings. En onze adem is niet om onze gevoelens te onderdrukken. But to penetrate them and to embrace them. Maar om tot ze door te dringen en om ze te omarmen. Our breath has been handed down to us for nearly 2 billion years. En onze adem is al sinds 2 biljoen jaar aan ons doorgegeven. And the oxygen outside of us is supporting our breath. En de zuurstof buiten ons die ondersteunt onze ademhaling. And when we breathe in, we are not just breathing with our own body, but we are breathing with the body of all our ancestors and also with the body of the atmosphere. En als we inademen, dan ademen we niet alleen in met ons eigen lichaam, maar we ademen in met het lichaam van al onze voorouders en ook met dat van de atmosfeer. And our breathing is something very subtle. En onze ademhaling is iets heel subtiels. When we follow our breathing during our daily life, Als we in ons dagelijks leven onze ademhaling volgen, it is not a loud breathing that we can hear. dan is dat niet iets luids wat we makkelijk kunnen horen. We just feel a very natural process happening in our body. We voelen enkel dat er een heel natuurlijk proces gaande is in ons lichaam. And we have many levels of our consciousness. En we hebben veel lagen van ons bewustzijn. There are the levels that have wisdom and insight. En er zijn lagen die wijsheid en inzicht bevatten. And there are also instinctive levels that work more unconsciously. En er zijn ook meer instinctieve lagen die op een meer onbewust niveau werken. But the practice is not to have a fight between the levels that have insight and the levels that are instinctive. Maar onze beoefening is niet een gevecht tussen de lagen die inzicht hebben en de lagen die instinctief werken. But it's for the insight to penetrate into the deluded parts of our mind. Ja, het is aan ons inzicht om door te dringen in de vervuilde delen of de versluierde delen van onze geest. Just like when you breathe, the breath penetrates every cell of your body. Het is net als wanneer je ademt, dan dringt die adem door in elke cel van je lichaam.
So one of our instincts is to avoid suffering and pain. Dus een van onze instincten bestaat eruit om pijn en lijden te vermijden. And one thing that our insight can tell us is about the goodness of suffering. En één ding wat ons inzicht ons kan vertellen, dat gaat over de goedheid van lijden. When we suffer, we know that we learn. Als we lijden, dan weten we dat we leren. We grow. We groeien. And without suffering, we could not learn and grow. En zonder lijden zouden we niet kunnen leren en groeien. So we don't want to avoid suffering. Dus we willen lijden niet vermijden. I think in the retreat last week, my elder sister, Jan Kham, told a story about a dream that I had. En ik denk dat in de retraite van vorige week haar oudere zuster Chankong een verhaal vertelde over een droom die Tai gehad had. Tai was in the market holding the hand of his younger brother. En Tai was op de markt en hij hield de hand vast van zijn jongere broer. They came to a kiosk which had many little drawers like you have in an apothecary. Hij kwam in een kiosk en daar waren heel veel kleine tekeningen. Laadjes, zoals je die bij de apotheek hebt. And looking at all these drawers, wondering what they contained. En toen hij naar al die laadjes keek en wat erin zat. I saw that they contained all the suffering that during this lifetime and past lifetimes I had been through. En toen ontdekte hij dat hij al het lijden bevatte waar hij in zijn leven en de vorige levens doorheen was gegaan. And then the owner of the kiosk came out from behind. En toen kwam de eigenaar van de kiosk van achteren naar voren. And he said, "You have to go through all this again." En hij zei, je moet hier allemaal nog een keer doorheen gaan. And all this, the war with France, the war with America. En al dit, dat is de oorlog met Frankrijk, de oorlog met Amerika. All the suffering our ancestors have been through. En al het lijden waar onze voorouders doorheen zijn gegaan. And Tai said that in the dream his reaction was, "Oh no." En hij zei dat in de droom zijn reactie was, oh nee. But it did not last very long, that reaction. Maar die reactie duurde niet zo lang. After that, I said, "It's okay, we can go through it." En daarna zei hij, het is oké, we kunnen er doorheen gaan. Because we have the Sangha. Want we hebben de Sangha. And we have mindfulness. En we hebben volle aandacht. If we are Christian, then maybe we remember that before the crucifixion, Als we christen zijn, dan herinneren we ons misschien dat voor de kruisiging Jesus was praying and said, bad Jezus en hij zei, if possible, als het kan, let this cup pass from me. That means if possible, I don't want to drink this suffering I have to drink. laat deze beker aan mij voorbij gaan. En dat betekent, laat dit lijden aan mij voorbij gaan, zodat ik het niet hoef op te drinken.
but if necessary, I will drink it. Maar als het moet, dan zal ik het drinken. So when I heard Thai's story, it reminded me of that. En toen ik Thai's verhaal hoorde, toen herinnerde me dat aan dat andere verhaal. Although we never have to go through that kind of suffering, or the suffering that Thai has been through. Ook al hoeven we niet door dat soort lijden te gaan, of door het lijden wat Thai heeft meegemaakt. Maybe we had one bereavement, it made us suffer. Bereavement is when someone dies. Misschien hebben we iemand gehad die overleed en daar waar we door leden. And then someone else we love dies and we say, oh no. Of dat er iemand anders van wie we houden doodgaat en dat we zeggen, oh nee. It's too much. Het is te veel. Yeah. But so we all have this reaction, oh no, sometimes. En dus we hebben allemaal die reactie, oh nee, soms, af en toe. But then the light of our insight has to penetrate our reaction. Maar dan moet het licht van ons inzicht doordringen tot onze reactie. And we accept. En We accept the suffering. Dan accepteren we het lijden. And we want to practice. We want it to help us practice and grow. En dan willen we dat het ons helpt om te oefenen en te groeien. When I was a child, I had to learn how to pray. Toen ik een kind was, toen moest ik leren bidden. How to pray. Hoe je kunt bidden. Yes. And I had to kneel by my bed. En ik moest naast mijn bed neerknielen. And pray, God bless my mother. En bidden, God zegen mijn moeder. God bless my father, and God so on. zegen mijn vader enzovoort. And but as I grow older, the priest taught us to pray in another way. Maar toen ik ouder werd, toen vertelde de priester ons dat we op een andere manier moesten bidden. He said that sometimes in our life we have to go through difficulties. Hij zei dat soms in ons leven moeten we door moeilijkheden heen gaan. And how should we pray when we go through the difficulty? En hoe moeten we bidden als we door die moeilijkheden heen gaan? Should we pray, oh God, take this difficulty away from me? Zouden we dan moeten bidden, oh God, neem die moeilijkheden van me weg? And then the answer is no. En dan is het antwoord nee. We can pray to God. We kunnen bidden tot God. Please be with me, give me strength. Je kan bidden, wees alsjeblieft bij me en geef me kracht. Give me courage. Geef me moed. Yeah. So with that we can face the difficulty and grow from it. En daarmee kunnen we de moeilijkheid onder ogen zien en ermee groeien. So we don't pray for life to be easy. Dus we bidden er niet voor dat het leven makkelijk is. And then the other day I read a poem by Thai. En een tijdje geleden, toen las ik een gedicht van Thai. So these prayers are not really that there is a God out there that will give us strength. En dus die gebeden die zijn niet echt
alsof er daarbuiten een God is om ons kracht te geven. They're to do with transforming our habit energy. Maar ze hebben te maken met het transformeren van onze gewoonte-energieën. Our habit of running away from suffering. Onze gewoonte om weg te lopen van lijden. Of course there is suffering that we don't need. Natuurlijk is er lijden dat we niet nodig hebben. And life is much more than suffering. En het leven is veel meer dan lijden. There are so many wonderful things that can bring us so much deep happiness. Er zijn zoveel prachtige dingen die ons zoveel diep geluk kunnen brengen. But also we have to overcome our habit energies. Maar we moeten ook onze gewoonte-energieën overkomen. And overcoming our habit energies shouldn't be turning ourselves into a battlefield. En dat overkomen van onze gewoonte-energieën zou niet moeten betekenen dat we onszelf in een strijdveld veranderen. We should be able to be in touch with what is wonderful in life, in nature. We zouden in staat moeten zijn om in contact te zijn met datgene wat mooi is in het leven en in de natuur. To nourish ourselves. Om onszelf te voeden. So this diagram which we use in Plum Village Dit is een afbeelding die we in Plum Village gebruiken. Is very inaccurate. Maar het is niet adequaat. It doesn't represent at all the reality. Well, it represents to a very small percentage the reality. Het representeert de werkelijkheid helemaal niet. In ieder geval enkel voor een paar procent. Because store is very, very large. We couldn't fit it on the board. De opslagbewustzijn heel erg groot is en het past niet op het bord. Millions of times larger than mind consciousness. Miljoenen malen groter dan geestbewustzijn. And between store and mind consciousness we have a level of subconscious mind called manas. En tussen het geestbewustzijn dat boven is en het opslagbewustzijn dat beneden is, hebben we een laag van het onderbewuste dat we manas noemen. It's a little bit like the id of Freud, but it's not exactly the same. Het is zoiets als het id van Freud, maar niet precies hetzelfde. This is a little bit like the ego of Freud. En dat is een beetje zoals het ego van Freud. But manas is the instinctive grasping to the idea I am a separate self. En manas is een beetje het grijpen naar het idee ik ben een afgescheiden zelf. I can't remember in our evolution. Ik weet niet if in onze evolutie. When they developed what is called a membrane. Toen we iets ontwikkelden wat we membraan noemden. But a membrane is what helps the bacteria to
to be separate from each other, the cells to be separate from each other. Een membraan is iets wat de bacteriën helpt om afgescheiden te zijn van elkaar. De cellen helpt om afgescheiden te zijn van elkaar. So in our evolution there is a time when we begin to be separate. Dus in onze evolutie is er een tijd geweest waar we begonnen om afgescheiden te zijn. And we need to protect our separate self. En dat we ons afgescheiden zelf moesten beschermen. Of course we need to protect our separate self. En natuurlijk moeten we ons afgescheiden zelf beschermen. But Manas doesn't have insight. Maar manas hebben geen inzicht. Yeah, Krita. It is hoopful. It's covered over by a kind of delusion. En het is helemaal bedekt door waanbeelden. So it tries to protect us in instinctive ways that maybe are not successful in protecting us. Dus het probeert ons te beschermen op instinctieve manieren die misschien niet zo heel erg succesvol zijn om ons echt te beschermen. So Manas not only want to protect us in the present moment, but also wants us to have a continuation. Dus manas wil ons niet alleen beschermen in het huidige moment, maar wil er ook voor zorgen dat we doorgaan, dat we een voortzetting hebben. And our continuation, our children, our grandchildren. En onze voortzetting zijn onze kinderen, onze kleinkinderen. So we have the instinct to want to continue, to want to have children. En dus we hebben het instinct om door te willen gaan, om kinderen te willen hebben. And after we get to a certain age, we are no longer able to have children. Maar als we op een bepaalde leeftijd zijn aangekomen, dan zijn we niet meer in staat om kinderen te krijgen. But that instinct is still there. Maar dat instinct is er nog wel. So we can say that manas is deluded. Maar dus we kunnen zeggen dat manas versluierd, vervuild is. So in store we have the seeds of delusion which manas will take into itself. En dus in onze opslag hebben we de zaden van wanen die manas nemen alsof het zichzelf is. And we also have the seeds of insight. En we hebben ook de zaden van inzicht. And with the practice, mind consciousness is able to bring up the seed of insight into our conscious mind. En met de beoefening is het geestbewustzijn in staat om die zaadjes van inzicht omhoog te brengen naar onze bewuste geest. And when we practice mindfulness, en als we die volle aandacht hebben, we practice with our mind consciousness. Dan oefenen we met ons geestbewustzijn. And the support of our store consciousness. En met de hulp van ons opslagbewustzijn. So it's not just intellect working, but the store is also being affected at the same time. Dus het is niet enkel het intellect dat werkt, maar die opslag is ook op dat moment wordt ook beïnvloed. Ja. And when we take a walk in nature and we walk slowly and we absorb all the wonders of life around us. En als we een wandeling maken in de natuur en we lopen langzaam en we absorberen alle wonderen van het leven om ons heen. Then from our sense consciousnesses, our eyes and our ears. Dan komt van onze zintuigbewustzijnen, onze ogen, onze oren. The wonders of life, they come and they go from mind consciousness into the store consciousness. Dan komen die wonderen van het leven binnen
vanuit het geestbewustzijn en dan naar het opslagbewustzijn. And in store consciousness, there are all the potentials that are possible in our mind consciousness. En in het opslagbewustzijn, daar zijn alle mogelijkheden die kunnen gebeuren in ons geestbewustzijn. But those potentials are not separate self-entities. Maar al die mogelijkheden, die potentiële, dat zijn geen afgezeide zelfjes. They are constantly interacting with each other. En ze zijn constant in interactie met elkaar. So sometimes Thai says that we don't need to do so much to transform our difficulties. En daarom zegt Thai soms, dan we hoeven niet zoveel te doen om onze moeilijkheden te transformeren. We can allow the wonders of life to penetrate the difficulties. We kunnen de wonderen van het leven toestaan om tot de moeilijkheden door te dringen. When I first came to Plum Village, that is about 30 years ago, or more than 30 years ago now. Toen ik voor het eerst naar Plum Village kwam, dat is nou meer dan 30 jaar geleden. We used to have a summer opening every year. Hadden we elk jaar een zomeropening. And the people who came to the summer opening were Vietnamese refugees. En de mensen die naar die zomeropening kwamen, dat waren Vietnamese vluchtelingen. They had been through a great deal of pain and suffering. En ze waren door heel veel pijn en lijden gegaan. So the first thing was that we just spoke Vietnamese in Plum Village. Dus het eerste wat we in Plum Village deden was alleen maar Vietnamees praten. We wanted to make Plum Village into a little Vietnam. We wilden Plum Village maken tot een klein Vietnam. All the culture, all the language that the refugees had lost in coming to Europe. En alle cultuur, alle taal die de vluchtelingen hadden verloren toen ze naar Europa kwamen. They would be able to get in touch with again. Daar zouden ze weer mee in aanraking kunnen komen. So we wanted, I learned Vietnamese that way. En op die manier heb ik Vietnamees geleerd. And I had to lead a Dharma sharing group. En ik moest een Dharma deel groep begeleiden. And Thai said we have to be very careful not to bring up the suffering. En Thai zei, je moet heel erg voorzichtig zijn om niet dat lijden naar boven te brengen. What we have to do is we have to water the seeds of what is wonderful in life. En wat we moeten doen is die zaden water geven van wat mooi is in het leven. Because if we bring up the suffering, it will be too much. Want als we het lijden omhoog brengen, dan zal het te veel zijn. If you have a snake in your garden, Als je een slang in je tuin hebt and it goes into a hole, en die gaat in een hol, you can put a grid over the top of the hole. dan kan je een rooster over de top van het hol leggen. So the snake doesn't come out and bite you. Zodat de slang er niet uitkomt om je te bijten. And in the same way, and every time we walk past the hole, we say, "Hello, little snake, I know you're there." En elke keer als we langs dat hol komen, dan zeggen we, hallo slangetje, ik weet dat je er bent. I'm not ready to have a conversation with you yet. Ik ben nog niet klaar om een conversatie met je te hebben. But I'm preparing myself. Maar ik bereid mezelf voor. So this is the way when the suffering is very, very great, we have to allow it to lie quietly in our store consciousness with the knowledge that it is there. Dus als het lijden heel erg groot is, dan moeten we het rustig in ons opslagbewustzijn laten liggen, terwijl we weten dat het er is. And when we have enough tonic medicine, we have enough strength, then we can do the work of facing the suffering. En als we genoeg medicijn hebben, als we sterk genoeg zijn,
dan kunnen we dat lijden onder ogen zien. So our first option is, my dear suffering, I know you are there, but please go back to sleep. Dus de eerste mogelijkheid is, mijn lieve lijden, ik weet dat je er bent, maar ga alsjeblieft weer slapen. And the second thing is to say, my dear suffering, I'm ready to have the conversation. En het tweede is dat je zegt, mijn lieve lijden, ik ben klaar om met je in gesprek te gaan. And our mindfulness will let us know which of these two routes we should take. En onze volle aandacht zal ons laten weten welke van die twee routes we moeten nemen. So now I would like to come to the poem of Thai. Dus nu wil ik het gedicht van Thai gaan lezen. This poem is called Pray for the Darkness to Become Deeper. En dat gedicht heet een gebed voor de duisternis om dieper te worden. And the second part of the title is Stars, Shine Brightly. En het tweede deel van de Thousands of stars shine brightly. En het tweede deel van de titel is duizenden sterren schijnen helder. So this is to help us to understand the interbeing of suffering and happiness. En dat is om ons te helpen om het in te zijn van lijden en geluk te begrijpen. My joy is like spring, so warm. Mijn vreugde is zo warm als de lente. And my pain is like a river of tears. En mijn pijn is als een rivier vol tranen. So in this poem, there is a captain of a boat. En in dit gedicht is er een kapitein van een boot, van een schip. And he's looking up at the sky to see what the weather is like. En hij kijkt omhoog naar de hemel om te zien wat voor weer het is. And he's smiling, he's looking at the waves on the ocean and smiling. En hij kijkt naar de golven op de oceaan en hij glimlacht. And he's not praying for the sea to be calm and the wind to be gentle. En hij bidt niet om een kalme zee en een rustige wind. He's praying for strong legs. Hij bidt om sterke benen. And a soft skin. En een zachte huid. And in this poem, Thai says, "Come, suffering, come nearer." En in dit gedicht zegt hij, kom lijden, kom dichterbij. With you, I can be everything. Met jou kan ik alles zijn. Day and night inter-arise. Day and night. Because there is day, there is night. Inter is like interbeing, inter-arise. Dus de dag en nacht komen tegelijkertijd samen op. Light and darkness inter-are. Licht en duisternis inter zijn. The mud, this morning 1000 fragrant lotuses have been born.
Vanochtend zijn 1000 welriekende lotussen geboren. Out of the mud and the cloudy water. Uit de modder en het bewolkte water. Smile, fragrant dawn. Glimlach, welriekende morgenstond. Smile, peaceful moon over the mountains. Glimlach, vredige maan boven de bergen. Smile so I can always breathe a long breath. Glimlach, zodat ik altijd een lange ademhaling kan ademen. So rather than push the suffering away, we ask it to come nearer so that we can look at it and understand it. Dus in plaats van het lijden weg te duwen, vragen we het om dichterbij te komen en het te begrijpen. This means that we are able to listen to ourselves. En dat betekent dat we in staat zijn om naar onszelf te luisteren. We can listen to the 5-year-old child in us who is crying. En we kunnen naar het 5 jaar oude kind in ons luisteren die huilt. And then it says, without you, that means without the suffering. With you, I can be everything. En dan staat er, met jou kan ik alles zijn. And later on, Thai made this into a practice when he wrote the 3 touchings of the earth. En later maakte Thai hier een oefening van toen hij de 3 aarde-aanrakingen schreef. And when we practice touching the earth, we see that we are one with all who are suffering. En als we de aarde aanraken, dan kunnen we zien dat we één zijn met allen die lijden. We are one with the arms merchant who is selling bombs to poor countries or selling weapons to poor countries. We zijn één met de wapenfabrikant die wapens verkoopt aan arme landen. And we are also one with the child who lives in miserable poverty, whose arms and legs are like sticks. En we zijn ook één met het kind die in ellendige armoede leeft en wiens armen en benen als op stokjes lijken. Because we know that in our store consciousness, all the seeds of greed and delusion of the arms merchant are there. Want we weten dat in ons opslagbewustzijn alle zaadjes van hebzucht en wanen van die wapenverkoper aanwezig zijn. And also all the suffering of hunger and poverty is there. En dat ook alle het lijden van honger en armoede aanwezig zijn. So touching the earth, we no longer have a separate self. En als we de aarde aanraken, hebben we niet langer een afgescheiden zelf. And we are able to accept everything as part of us. En dan zijn we in staat alles te accepteren als een deel van onszelf. And the next time when we do something unskillful, we allow unwholesome seed to come up from our store consciousness into our mind consciousness. En de volgende keer als we iets onhandigs doen en we laten een zaadje uit ons opslagbewustzijn opkomen in ons geestbewustzijn, we don't have to become angry with ourselves. Dan hoeven we niet boos op onszelf te worden. We don't have to blame ourselves. We hoeven onszelf niet te beschuldigen. We just have to acknowledge that this is also in me. We moeten enkel erkennen dat dit ook in mij is. And the Bodhisattva is also in me. En de Bodhisattva is ook in mij. It's very important when we practice the
the third touching of the earth, that we don't just practice being in touch with all the suffering. En het is heel belangrijk als we de derde aardeaanraking oefenen, dat we niet alleen oefenen om in contact te zijn met al het lijden. We also get in touch with all the great beings, the bodhisattvas. We komen ook in aanraking met alle grote wezens, de bodhisattva's. And we know that they also are in us. En we weten dat die ook in ons zijn. Sometimes in our family, our parents or our children, Soms is het zo dat in onze familie, ons gezin, onze ouders, onze kinderen, there is a lot of suffering. dan is het zo dat daar veel lijden is. And we also practice the first touching of the earth. En we hebben ook de eerste aardeaanraking geoefend. To see that we are one with all our ancestors who have gone before us. Om te zien dat we één zijn met al onze voorouders die ons voor zijn gegaan. And all our descendants who come after us. En al onze afstammelingen die na ons komen. And we have our spiritual ancestors. En we hebben onze spirituele voorouders. And descendants. En afstammelingen. As well as our blood ancestors and descendants. En ook onze genetische afstammelingen en nakomelingen. And our spiritual ancestors can help us transform the suffering of our blood ancestors. En onze spirituele voorouders kunnen ons helpen om het lijden van onze genetische voorouders te transformeren. But sometimes our spiritual ancestors also suffer. Maar soms lijden onze spirituele voorouders ook. They don't practice very well. Soms oefenen ze niet zo heel erg goed. So we also have to practice for them. En dus we moeten ook voor hun oefenen. But we are lucky we found a good spiritual ancestor. Maar we hebben geluk dat we een goede spirituele voorvader hebben gevonden. Our teacher Thai. Onze leraar Thai. So when we practice the first touching of the earth, dus als we de eerste aardeaanraking oefenen, we let go of ideas of right and wrong. dan laten we ideeën van goed en fout los. We start with ideas of right and wrong. We beginnen met ideeën van goed en fout. When I first came to Plum Village, the first ceremony that I went to was the ancestor ceremony. Toen ik pas in Plum Village was de eerste ceremonie waar ik naartoe ging, de ceremonie voor de voorouders. And we had to write down the name of some of our ancestors and put it on a board, pin it on a board. En we moesten de naam van sommige van onze voorouders opschrijven en op een bord prikken. And those were the ancestors that we would be particularly in touch with on that day. En dat zouden dan de voorouders zijn met wie we speciaal ons in contact zouden zijn die dag. I put the name of my maternal grandmother. En ik schreef de naam op van mijn grootmoeder van moederskant. Because I always had difficulty with my maternal grandmother. Want ik had altijd
problemen met mijn grootmoeder van moederskant. I had ideas about her which made it difficult for me to be in touch with her after she died. Ik had ideeën over haar die ervoor zorgden dat het moeilijk was om in contact met haar te zijn toen ze dood was. I thought she did not practice the precepts well. Ik dacht dat ze de regels niet goed hield. And I had never been able to understand her suffering. En ik was nooit in staat geweest om haar lijden te begrijpen. Or her goodness. En ook niet haar goedheid. But anyway, I put her name on the board. Maar ik hing toch haar naam op dat bord. And then we had to come out in groups of 4 and touch the earth 4 times to be in touch with our ancestors. En toen moesten we in groepjes van 4 naar voren komen en 4 keer de aarde aanraken voor onze voorouders. And although I hadn't been practicing very long, the touching the earth position helped me a great deal. En hoewel ik nog niet zo lang oefende, hielp die positie van het aarde aanraking mij heel veel. I was able to let go of all my ideas about my grandmother. Ik was in staat om alle ideeën over mijn grootvader los te laten. Moeder. Grootmoeder, That ja. doesn't really matter. And at the same time, I could accept her just as she was. En ik kon haar tegelijkertijd accepteren precies zoals ze was. And that brought about a great transformation in our relationship, even though she had died. En dat bracht een grote transformatie teweeg in onze relatie, zelfs hoewel ze al dood was. I could see all her suffering, Ik kon al haar lijden zien. which had led to her wrongdoing. En dat lijden wat had geleid tot de fouten die ze had gemaakt. And I said to her, "Don't worry, grandmother. I'm practicing the mindfulness trainings for you." En ik vertelde haar, maak je geen zorgen, grootmoeder. Ik beoefen de aandachtsoefeningen voor jou. So when we touch the earth, it helped us to accept. Dus als we de aarde aanraken, helpt dat ons om te accepteren. And when we touch the earth and think of our descendants, En als we de aarde aanraken en aan onze afstammelingen denken, our children, our grandchildren, our students, our pupils, onze kinderen en kleinkinderen, onze leerlingen. and we see that in the beginning, we see that some of them are just what we would like them to be. En in het begin zien we dat sommigen precies zo zijn als we willen dat ze zijn. But some of them are going through difficulties and make our life difficult too. Maar sommigen die hebben ook problemen en maken daarmee ook ons leven moeilijk. Maybe we have children who are playing electronic games or taking drugs, things we would never be able to accept. En misschien hebben we kinderen die te veel computerspelletjes spelen of drugs gebruiken en dingen die we nooit kunnen accepteren. But when we touch the earth, we accept them all. Maar als we de aarde aanraken, dan accepteren we ze allemaal. We do not say, "I love my grandchild who is doing so well at school, who is so polite, but I don't love my grandchild who takes drugs or plays electronic games all the time." Dus we zeggen niet van, ik houd van mijn kleinkind die het zo goed doet op school en die heel beleefd is. En ik houd niet van mijn kleinkind dat te veel computerspelletjes speelt of drugs gebruikt. We accept them all just as they are. We accepteren ze allemaal precies zoals ze zijn.
And what our children who are not doing well need most of all is, first of all, our acceptance. Dus wat de kinderen die het niet zo goed doen, het meeste nodig hebben, dat is onze acceptatie. Because often a child who is not doing well knows he or she is not doing well. Want vaak weet een kind die het niet zo goed doet, dat het niet zo goed doet. And feels not accepted. En voelt hij zich niet geaccepteerd. But once we can say, I accept you as you are. Maar als we een keer kunnen zeggen, ik accepteer je zoals je bent. Or we can feel that. Of als we dat kunnen voelen. It gives the child the space to begin to transform. Dan geeft dat het kind de ruimte om te beginnen te transformeren. And later on we can give suggestions about how to the child, how the transformation might take place. En later kunnen we suggesties geven aan dat kind over hoe die transformatie dan plaats kan vinden. So that is the practice of patience. Dus dat is de beoefening van geduld. Yesterday we heard that the word patience, nyam, means to be able to bear. En gisteren hebben we gehoord dat het woord geduld betekent kunnen in staat zijn om te verdragen, te dragen. So in Chinese for the paramita they use the word nyam yup. Dus dat is het woord nyan. En in het Chinees gebruiken ze voor het woord paramita het woord nyan yup. And yup also means to be able to put yourself down, to restrain yourself. En nyan betekent ook het vermogen om jezelf naar beneden te brengen, om jezelf te beperken. So this is often used for the examples we gave of being able to face suffering, to be patient with suffering. En dat is vaak gebruikt voor de voorbeelden waarbij het gaat om lijden te kunnen verdragen, om lijden onder ogen te kunnen zien. And in Sanskrit the word for patience is kshanti. Kshanti. En in het Sanskriet is het woord voor geduld shanti. Kshanti. K-S-A-N-T-I. I think the tradition, the culture in China is a little bit different from the Indian culture. Ik denk dat de Chinese cultuur een beetje anders is dan de Indiase cultuur. Kshanti is a little bit more gentle. Kshanti is wat zachter, wat milder. It means the ability to forgive also. En het betekent ook het vermogen om te vergeven. To accept. Te accepteren. Yeah. And it's very often used with the word maitri. En het wordt heel vaak gebruikt with the word maitri. Samen met het woord maitri. Loving kindness. Liefdevolle vriendelijkheid. So this morning we heard the discourse on love. Dus vanochtend hebben we geluisterd naar de sutra over de liefde. And that is about maitri kshanti. En dat gaat over maitri kshanti. Yeah. Toward all beings. Ten opzichte van alle wezens.
I would like also to refer a little bit to the term that Thai Phap Ang used yesterday. En ik wil het ook graag hebben over de term die Thai Phap Ang gisteren gebruikte. Pho Shan Phap Nyan. Pho Shan Phap Nyan. Why do we use the word, that means the no birth, no death, the Dharma, patience. En dat betekent geen geboorte, geen dood, dharma, geduld. So sometimes we use the word patience with reference to the Dharma. Dus soms gebruiken we het woord geduld in referentie met de dharma. There are some teachings of the Buddha that are very difficult to understand. Er is een aantal leringen van de Boeddha die heel moeilijk te begrijpen zijn. Intellectually we can understand them. We kunnen ze intellectueel wel begrijpen. But to really understand them with our whole being. Maar om ze helemaal te begrijpen met ons hele wezen. Is not easy. Dat is niet makkelijk. To understand no self. Om een niet-zelf te begrijpen. Even many Buddhists, they don't understand no self. Zelfs heel veel boeddhisten begrijpen niet-zelf niet. Although it's one of the 3 seals of Buddhism. Hoewel het een van de 3 zegels is van het boeddhisme. So the Buddha had also to teach us that we need, when we hear a teaching that is difficult for us to understand, we need to practice patience. Dus de Boeddha heeft ons ook geleerd dat als we een lering horen die moeilijk voor ons is om te begrijpen, dat we dan geduld moeten beoefenen. We have to be patient with ourselves. We moeten geduldig zijn, geduld voor onszelf hebben. We have to recognize I have only understood this intellectually. En we moeten ons realiseren dat ik heb dat enkel intellectueel begrepen. And keep practicing diligently to look deeply. En ijverig blijven oefenen om diep te kijken. So that the understanding is no longer just intellectual. It goes into our whole being. Zodat dat begrip niet alleen maar intellectueel is, maar dat het in ons hele wezen doordringt. I don't want to fill your head up with too many ideas. Ik wil jullie hoofd niet vullen met te veel ideeën. It's just an obstacle. Dat is enkel een obstakel. In the book Leven, in the book Fragrant Palm Leaves. In het boek geurige palmbladeren. Thai says some life dilemmas. Heeft Thai het over een aantal dilemma's in het leven. Cannot be solved by study or rational thinking. Die niet opgelost kunnen worden door studeren of rationeel denken. We just live with them. Maar we moeten er gewoon mee leven. Struggle with them. En mee vechten. And become one with them. En er één mee worden. Sometimes we do have to struggle a bit. En soms moeten we een beetje worstelen. But our gentle breathing is there. Maar onze zachte ademhaling is er. Our Sangha is there. Onze Sangha is er. We should take refuge in our Sangha. En we zouden toevlucht moeten nemen tot onze Sangha. If we don't have one, we should form one.
En als we er geen hebben, dan moeten we er één opbouwen. So we can support each other, help each other. Zodat we elkaar kunnen steunen, elkaar kunnen helpen. With the destruction of the ecology by human hands, Met het vernietigen van de ecologie door mensenhanden, we feel we want to do something, hebben we het gevoel dat we iets willen doen. but we cannot do anything on our own. Maar we kunnen niks alleen doen. If we can join hands with each other, Als we de handen ineen kunnen slaan, with a lot of joy, met veel vreugde, we can do our best to protect Mother Earth. dan kunnen we ons best doen om Moeder Aarde te beschermen. And we know that Mother Earth is very strong. En we weten dat Moeder Aarde heel sterk is. Even if the human species cannot survive, Mother Earth will survive. En zelfs als de menselijke soort niet kan overleven, dan zal Moeder Aarde overleven. But we want the human species to survive too. Maar we willen dat de menselijke soort ook overleeft. So we join hands to go in the direction that will help that survival. Dus we slaan onze handen in elkaar om in de richting te gaan die dat overleven zal bespoedigen.